Clippy is op de grond. Hallo? Clippy is een lilliputter. Waar is hij? Oh, ik zie je. Hallo? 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 Weet iemand wat we moeten doen dan? Of moeten we dat nu gewoon uitzoeken? Nou, hier staat vrij groot op de muur. Sleutelpijltje. Oh, ik heb al de sleutel op de deur gezet. Chapter 1, The Missing Scientist. Ik ben er. Oké. Oh, ik heb hier morscode op tafel liggen. Morse doodcode. Die hebben ze gemorst. Jongens, ik leg hier op de grond papier neer wat ik al heb. Oké, doe maar. Kijk wat het bord kan. Oh. Kijk. Wee. Cool hè? Oh, een bord. Ja, hier, kijk maar. Woe. Oh, goed zo. Dank u. Oké, in la 1 zit niks. La 2 ook niet. La 3 ook niet. Het zit aan de onderkant van de la. Wat? Oh. Daar kan ik niet kijken. Ik wel. Ze hebben hier een USB-hub. Een laptop. Ga ik die laptop starten? Nee, kan ik met die laptop gooien? Nee, ook niet. Inventor of the Year Award heb ik hier. Een papiertje. Ik ga met dat papiertje niks laten vallen kan ik. Wie is goede wiskunde? Ja, dit is een beetje te... Juist. Hier staan wel 4 klokjes, zullen we daar eens mee beginnen? Dus aan de muur? Ja. 3, 8. 3? Oh, sorry. Dat ding ontploft. 3, 8, 5, 7. Oh, die moeten er 4 in, denk ik. 0. 3, 5. Nee, 3, 8. Oh, heb je al. We hebben hier ook een cijferslot. Ja, dat zou ik net zeggen. Dat zag ik ook. 3, 5, 8, 7. 3, 8, 5, 7. Sorry. 3... Ja, of als je het van boven naar beneden bekijkt, kan het ook 3, 5, 8, 7 zijn. Oh, 3, 8, 5, 7. Ja. Goed. Ja, ik heb het toch. Goed zo. Woe! A letter written by the scientist. Zo, Maar wat het man? is een letter Like a van de personal scientist. log. Wat? We hebben hier een oh. Dat was iets belangrijks. Ja, heb je nou laten vallen? Hey, draai jij dit ding eens om? Volgens mij kun je het omdraaien. Maar wat zat nou in die brief? Ja, dat verstond ik niet, omdat je... nou jij... Scientist. Nee. Scientist. Ik heb een zaklamp. Woepatu. Oh, waar is die brief nou heen? Hier. Op de grond. Waar ik achter... Ja, hallo. Daar. Hallo. Daar. Hier op de grond. Je hebt daar weer geen stapel van de 123? Nee, hier. Hier, ik laat nu dat ronde ding. Hier. Oh ja, nee, dat is heel logisch. Oh, die ligt hier. Ja, dat is een aparte brief. Dia. Wie heeft de brief? Jij? Hij ligt nu op de grond. Een van jullie. Oh, dat kunnen we niet lezen. Ja, we missen nog een ring blijkbaar, denk ik, want die zou je normaal hierop kunnen doen. Oh. Wacht even. Oh, hier staat nog wat. Dat is de andere kant van het bord. Als iemand hier de logica in ziet. Ik ben nog ook naar die nummertjes aan het kijken. Ik snap het nog niet helemaal. Ja, daar moet een logica aan zitten. Ja, die rechterkant van het bord, hè, is 9 keer 4 gedeeld door 3 is 12. En dan heb je die andere is 8 keer 7 is 56 gedeeld door 4 is 14. Ja, ik snap En hem. die andere hebben we 24 gedeeld door 1 is 24. Dus dan is die eerste vraagteken rechts is 9 keer 8 19? is 72 gedeeld door 2 is 36. One eternity later. Dus dan hebben we 1936. Ja, dan gaan we de kluis uitproberen. Dat zijn 5 cijfers, dus dat kan niet lukken, denk ik. Dat is jammer, joh. 19? Welke? 19? 36, 1936. Oh. 1936.
Enter. Nope. Doen ze in het Engels. 1, 9. 1, 9! 3, 6! 9! Maar we hadden toch nog zo'n brief net hier. Die we Ja, uit die die kast is weer hadden. laten vallen ergens. Dat Hier, gaat hoor. over dat bord wel, ja. Dat is wel nog een goeie, die map, zoals ik alweer vergeten. Ik denk dat ik een link heb gevonden tussen de brief en dat ding. Want er staan toch een plattegrond van Londen, is dat toch? Ja, Klopt precies. dat? Dat Ja, had ik al in. ja. Ja. Dus... Maar wat moeten we dan weten This waar is my die heen last day gaat? in London. I have to leave. I left home early in the morning and went over 10 Kings Road. Wacht even. Two Kings Road? Wacht, waar begint hij? Waar begint hij? I leave. Whatever. I have to leave. I left home early in the morning and went over to Kings Road. Even Get kijken, my waar last is cup of King? tea, of coffee, sorry. From a small café. Kings Road dus, hè? Ja. Even zoeken. A few inches later. Even 11, 6, 7, 11, 7, 3, 5. 7, 3, 5. Ja! Dat is wat slecht van mij. Hier hebben we een dingetje. Hallo? What the Een fuck? dingetje, ja, dat staat op dat wiel, die nummers. Hier Ik heb hebben we het een, wiel. ik heb hier een code. Er is een koffer onderin. Pakkeetkoffer. Oh, een koffer. Oh. Dat ging bijna fout. Ja, die moet je erop zetten inderdaad. Ik mis nog iets. Ja, nou. Ik denk het Oh, wel. het koffer ons pakken. Ja, pak het koffer en zo Ja, weer. het koffer. Krijg gaat op de bank. Ja. En daar staat ook een cijferslot op. Wee. Wat staat er allemaal aan de zijkant? Of zit er Ja, geen ja, clues? Nee. Nou, we hadden nog 1936. Ja, probeer Wie eens. de fuck heeft het koffer? Jij. Oh, hier ligt hij. Oh, wacht. Oh, wacht. Dankjewel. Oh, jong. Ja. We krijgen hem nou goed neergelegd. Als je hem nu goed vasthoudt, dan maken wij hem open. Ja, hier, aan de serie. Oké, we moeten onder je even... Oh nee. Zal ik Nee, aan de als je hem tafel vasthoudt, gooien? kan dat niet. Wacht, ik zet dat op de tafel. Ja. Wacht, welke? 19? 1936. Ik ben op de kommen doen, hè. 1193. Nee, 1936. Oh, laat hem staan, ik had hem. Jongens, Alsjeblieft. laat staan. Even. Oh, sorry. 1, 9, 3, 6. Yeah. Ja, en daar heb je dat tweede stukje. Wat ligt Ik heb het ding, Ah. pak jij dat wieltje maar. Hij Ja. moet ook nog aan kunnen. Hier ligt ook een USB-stick erin. Dus laat hem maar even liggen, doen we zo meteen. Ik heb Ja, hier hij een is erin. kut. Ik heb hier een code liggen. Ik flik het nu gewoon op de grond hier. Ja, die zie ik tegen die code. Ik heb er ook zo in. Je lijkt Ja, wel- wat nog meer? 6. 6 oomteken 02 is mijn cijfers. Ik ga even kijken of iets met de USB kan. Oh, laten flikkeren, dat kan ik. Oké, wacht. Want die andere code was 1K. Ja, Ja. die gaat wel. 1 K. Oh, Ah. En dan komt... Zo, dat Ik- pijltje. Maar ik ja, denk- nou 1 O. ik heb de laptop op weten te starten. En nu? Hallo? Oeh. Er zit Linux op, dus ik snap er geen kut van. Ik denk dat ze die twee papiertjes van iets moeten combineren of zo. Oh, wacht eens even. Oh, wacht eens even. Wat nu weer? Als 1K dat is, dan moet het is de code van Oh. deze misschien 6. Wat is oomteken? 5. En dan 0. En jong, wat is het blaadje? Even een blaadje Hier geflipt. zo. Oké, En dan ligt hij. dit 2. Welke is de 2? 9. Nee. Ik hoopte dat het een briljante ingeving was, maar helaas. Wacht even.
Nee, hier zijn geen cijfers. Maar het moet er wel zijn. 6. 5. Bas, toets eens in. En? Op de laptop. Ik zal het wel doen. Oh, goed. Ja. En? En dan... O. Nope. Ja, wacht. En dan is... H. En dan... T. Ja, dat is het. Oh joh, en ik heb ook nog 2 Wat je dingetjes. hebt gedaan, maar... Oh, Ja, goed. Mors. Ik krijg hier Oh, luister. Wat zegt hij? Oh, kut. Oh, luister, waar luister. Nou, morsen. Even stil. Hij is nu een cijfer op het noemen. Wacht even, kut. Pen en papier. Waar? Het gaat me te snel. Het begint met een 1. 1, 8. En 0. 1, 8, 5, 0. Probeer eens. Ergens. Ik doe het hier trouwens. Ja. Hoppa! Ik hoorde gewoon echt niks.